Eerst dit even volgen met Joel Seger. Die gaat knallen. En de beenveeg van Jakkers. Onmiddellijk belangrijk in deze wedstrijd. We spelen 4 minuten. De reactie duurde niet lang. Ja, de ontgoocheling. De bittere ontgoocheling bij Koita. Ja, naar wie die bal? Naar Frey. Maar er is ook nog theater. Maar Frey is los. Frey is los. Frey kan niet scoren. En hier dan in tweede instantie Sinani. Ja, de goal voor Wazan Beveren. 0 tegen 1. En wat een ontlading. Ook op de bank hoor, bij Haaien en Kool. Die op de goede plek stond en die uiteindelijk koelbloedig bleef. Die bal alsnog in doel verlengde. Ja, theater, dat zag er al niet goed uit. Nu dan, ja, onvoldoende gevolgd. Theater ging er nog naartoe. Maar het schot van Sinani controleren. Nu dan in de draai zelfs trappen. Oh, netjes afgewerkt hoor. Frey kiest de positie. Dan krijgt de bal niet Henry. Zat er tussen als stoorzender. Daar is Frey. En save van Hubert. Superbelangrijk. Of het stond hier 0 tegen 2. En dan heb je wel grote problemen. Laatste bal bij Oostende. Ons werkpunt. Hier, kijk. Die bal richting Frey. Onmiddellijk op de slof. En dan Hubert die... We zijn het laatste kwartier van de eerste helft ingedoken. Mooie passeerbeweging. Geen buitenspel. Bal gelaten voor Heijmans. Heijmans kan trappen, kiest voor de korte hoek. Maar goed ingeschat Hubert. Hield zich in. Stierf aan de verkeerde kant van het netje. Het doorlaten van Frey. Voor, zou het kunnen dat Waasland-Beveren dan echt een zwart beest is. Bestaat dat nog deze dagen? Daar komt corner. Ja, wel voor zijn man gekomen. Theater. Nog niet al te veel succes gekend met zijn crosses. Frey. Daar moet hij komen, zegt Frey. Nu in balbezit. En waar is Heijmans aan de andere kant? Frey, die gaat zijn kans gaan hoor. Frey en 0-2. 0-2, 5 minuten voor de rust. Een tegenaanval uit het boekje. En een dramatische situatie voor Oostende. Frey als doelpuntenmaker. Nog eens nog aan de basis van de tegenprik. Nu zo scoort hij zijn 8e van het seizoen. Wordt mede clubtopschutter. Samen met Heijmans. Frey mocht oprukken en mocht trappen. Viseerde de korte hoek. En verraste iedereen. In elk geval 0 tegen 2. Wie had dat gedacht? En dit maakt het wel lastig en moeilijk voor Oostende. Dat onmiddellijk kan tegenprikken. En dat doen ze. 1 tegen 2. De levenslijn van KV Oostende. Even de adem inhouden bij Oostende. Het is wel belangrijk hoor. Af van welke camera standpunt natuurlijk. En dan gaat het doelpunt niet door. Nee. Dan heeft Waasland-Beveren wel een zeer brede kern. Het is afgelopen. KV Oostende verliest zowaar van Waasland-Beveren met 0-2.